hebben we de captain. De captain van Bas 2. De mooie boy Winninghuizen. Hij neukt. Hij blijkt nog maag te zijn. Hij is nog maag van Bas 2. De enige van Bas 2. Enige. Enige die neukt is de rechterhand. Witte beentjes, roze onderbroek aan. Hij is aan de verrekte mongol. En nu gaan we... Ja, ik heb een kwartier nodig, dus ik moet nog een keer. Zelos. Zelos, bal neerleggen. Hier komt Zelos uit Binninghuizen. 22 jaar. Nel Zelen. Sletje van voetbal. Ik zal ze even laten zien hoe het werkt. Ik zal hem wel eens even laten zien.